Nou ja, het was inderdaad crisisverlichting, maar inmiddels het maaien we dan een show nemen, zodat ze dat dan zeggen. Het wordt elke keer wat grutter. Dus ja, het is wel een succes. Dat kan ik wel zeggen, ja. Maar inderdaad, ja, het draait, het staan 20 minuten en dan staat er weer op na. Dus ja, het is wel een show. Dit ziet er professioneel uit. Ja, dat is natuurlijk wel een beetje, ja. Dus ja, een beetje uit de haar aan. Hè. Dan krijg je steeds wat meer en dan op een gegeven moment zit je het via de digitale computer alles wat regelen. En zitten wij hier in het control center? Ja, al een beetje, ja. Steeds in een huis en geen werk bij me niks. Nou goed, en we hebben wat een eigen kroegje hier gebouwd. Ik denk, nou, daar kan ik wel iets, ja, kantoortje, meidje. Dus dan heb ik wat plankjes in de slijn en wat laptop erbij zetten en een beeldschermpje erbij. En nou, ja, heb ik het hier staan. Op een gegeven moment had ik zoiets van, ik wil toch wel eens wat verder. En doe ik op het werk. Ik werk met mensen die afstand had tot de arbeidsmarkt. En daar wie iemand bij en die is wel aardig betoefd met computers. Ik zei, kan ik met hem net een project starten dat we met wat microcomputer een liefst projectje beginnen. Nou ja, hartstikke leuk. En voor je het weet zit je in één keer in 4.000 of 5.000 lachjes. En stuur ik die vanuit Jerewij aan. En ja, nou is het een hele crisisshow geworden. Ja, wat zei dit om mij? Ik mag graag mensen entertainen. Ik ben net maar van in de voorgrond helemaal net. Maar hier en mij, daar geniet ik een hele volle oren mee van. Ik krijg nou weer vragen uit waar van hartstikke crisisshow ik weer draaien en hoe let dan? En dat we eigenlijk maar wat spandoeken ontwerpen laten en een logo hebben we ontwerpen laten door een kameraad van mij. En ja, de show draait samen geld in voor een goed doel. Maar zat hier dus soms hele groep mensen bij hem vroeg? Ja jongen, dat is de ene keer in de 4 en de andere keer in de 40 of 50. En dat hebben we hier ook een keer gewoon. Dat vind ik mooi vanzelf. Dat ik genieten. En vooral het waar dan ik nog wat crisis. Het wachten is zo'n pak sneeuw, nou, daar wachten we eigenlijk een beetje op. Hoe reageren de mensen op de auto? Geweldig. Ja, dat is het beste baal. Ik geef me aanklank en ik in Oerlis met de Bjorn, die weet van nou, de vreedzaad is snijden tussen 6 en 8 dan hebben we die show. En voor de rest is het gingeloerd. Het brandt wel, hoe die, of dat jongens bedoel ik, maar geen muziek. De reactie ben geweldig. En de vraag is vooral, hoe hard het al is te maken, zo wat. Ja, dan leg ik ze dat uit.